Excuseer, van de politie, dat is niet nodig, hè, want Verkammen die heeft een dochter. Een dochter? Hoe weet je dat? Omdat ik dat weet, hè. Van in een tijd dat jij nog niet bij Verkammen werkte. En weet u waar ik zijn dochter kan bereiken? Dat niet, hè. Dan zal ik dus toch de politie moeten inschakelen, hè. Maar enfin, zijn die nodig? Dokter! Dokter, snel alsjeblieft. Excuseer. Ik heb nog ander nieuws. Hè? Vertel eens. Maar het is niet zeker. Ja, nieuws is nieuws. Kom, vertellen. Maar ik bedoel maar... Maar hè, vooruit. Vertel het dan. Ik ben 2 dagen over tijd. Is het niet waar? Is het waar? Nee. Ja? Het is nog niet zeker. Oh, ook een kopje. Ah, ja. Ja, dag. Je ziet er moe uit. Dat is zacht uitgedrukt. Ik ben kapot. Ah, ja, Walterke. Je bent hier ook van de jongste niet meer, hè? Bedankt, Marianne. Hm. Hier, pak het van mij. Het wordt tijd dat ons aan terugkomt. Ja. Het wordt te zwaar voor een oude man alleen. Oh, dat niet alleen. Ik mis haar ook. Gij? Ja, ik... Maar tegen u kan ik niet liegen. En zeker niet over wie dat uw vader is. Daarom heb ik het gezegd. Omdat ik niet wil dat je met een leugen moet leven. Met die leugen had ik tenminste kunnen leven. Wat moet ik nu doen? Wat moet ik nu in godsnaam met zo'n vader? Ja. Stoor ik? Nee, nee. Ah. Zeg het hem nu maar, hè. Peggy, alsjeblieft. Ik kan naar Robben. Peggy. Wat moet je mij zeggen? Je vertrouwde huis dan thuis, nergens zo geborgen. Van de nacht tot aan de morgen, altijd thuis. Waar je leven ooit begon en waar je groot werd in de zon, zo veel warmte kreeg je altijd thuis. Vetsing Touliet. Ben eens benieuwd wat ik nu weer zal moeten klaarmaken. Koeloeloek in pikant zure saus. Oh, is dat om op te eten? Zie me dat er even vies uit, zeg. Amai. Het is toch wel heel lekker, Felicien. Ah, madame Ingrid. Ik hoop dat meneer Harry dat ook vindt. Ja, zeker dan. Hij eet heel graag kip. Ja, dat hoop ik voor u. Want die koeloe, dat is precies nogal wat werk aan, hè? Dat weet ik. Heb er al meer gedaan. Ah, maar ik nog niet. Dat moet ook niet. Jawel, jawel, want meneer Harry heeft mij speciaal gebeld vandaag om langs te komen. En wel, dat heb jij bij deze dan gedaan? Om voor u te zorgen. Voor het eten. Wat heeft Harry precies tegen jou gezegd, Felicien? Niks speciaals.
Ja, ik moest ervoor zorgen dat het niet te pikant zou zijn, niet te veel look, niet te veel En waarom zout. Dan wel? Ah, dan moet je aan meneer Rari vragen. Dat weet ik ook niet waarom. Als die dokter de flikken erbij haalt, dan ben ik de klos. Dan gaat het allemaal uitkomen. Je probeert toch alleen maar te weten te komen hoe dat hem de familie het best kan bereiken. En die flikken gaan hun eigen niet afvragen dat komt dat verkammer dan mee gat is en een kop in het gasthuis ligt, zeker? Buiten bewustzijn, wil dat zeggen dat... Allee, is dat hetzelfde als in de coma liggen? Dat weet je toch niet, moe? Ik denk dat niet. Als je dat wilt weten, dan zullen we het aan zijn dochter moeten vragen. Wist jij dat hij een dochter had? Nee. Allee, het kan toch niet dat je van zo even op je kop te vallen, dat je dan direct in de coma ligt. Alhoewel. Weet jij dat nog van Jefke Frank, van die kameraad van onze pa? Nee, dat weet ik niet. Die was van zijn velo gevallen, met zijn kop op de borduur. En bloeien dat hij deed. Hij is daarna nooit meer dezelfde geweest. Ja, moe, maak het nog wat erger. Maar het was geen coma, hè. Coma, dat is erger. En een dokter heeft niet gezegd dat het coma was, hè. Het komt allemaal wel in orde, Frank. Het komt allemaal wel in orde, Frank. Mocht je maar een jonge rust, Frankske, baby. Dat is alles wat ik hoor. Maar als hem doodgaat, wat dan? Je hebt toch gehoord wat je gezegd hebt? De mens is veel sterker dan dat je denkt. Maar ja, onkruid vergaat immers niet. Als hem doodgaat, hè, dan hang ik. Dan hang ik. Ja, maar... Kun je niet zeggen dat je hem niet geslagen hebt? Met al die getuigen erbij. Allee, moe. Of dat een ongelukske was? Ja, een ongelukske. Dat ik per ongeluk tegen hem gebotst ben en dat hij per ongeluk is omgevallen. Oh ja, dat gebeurt alle dagen. Ja, Franske, zeg, ik probeer alleen maar te helpen, hè. Ik kan er toch niet staan liegen, moe. Dat hebben ze toch direct door. Misschien kan ik eens met je baas van het café gaan klappen. Die kan misschien een goed woordje voor u doen. Nou, dat kennen we als jij met een baas gaat klappen. Wat is dan, als zij met een baas gaat klappen? Hoe zit het? Wordt dat niet stilletjes aan tijd om eens met een uitleg over de brug te komen? Zeg, hoe oud is je er eigenlijk op? 7, 8? 7. Ze heeft toch meer van u. En wat? En wat moet je me eigenlijk zeggen? Peggy zou heel blij zijn als jij haar vader zou willen zijn. Zou willen zijn. Maar jij bent er niet zo blij mee. Dan normaal. Als je er blij mee zou zijn, dan had je mij wel eerder verwittigd. Begrijp het wel. Maar geef toe, voor mij is het ook raar om opeens vader te worden. En om die een brief te halen, ben ik toen naar Verkammen gegaan. Naar zijn huis. Dik tegen haar goesting. Echt niet om in zijn nest te kruipen, hè, want ik kan die vent zijn vette kop niet meer rieken of zien. Ik heb slaappillen meegenomen om in zijn whisky te doen. Om daarna die een brief te kunnen pakken. Er is je nooit iets van gezegd van die pillen? Ja, precies of je zou mij geloofd hebben. Enfin, het heeft in ieder geval gewerkt. Allee, dat dacht ik toch. Maar de andere dag lag er wel een brief op de mat. Een kopie. Stom, hè? Ja. En jij wist daarvan? Ja. We hebben dat spelletje samen opgezet. Maar het was haar idee. Dat ga je er al mee doen. En waarom heb je dat nooit niet gezegd tegen mij? Ja, waarom denk je?
Omdat jij toch maar alles uit verbrot hebt. Ja. En nu is alles in de chacos. Gaat u daar niet mee te moeien. En zeker niet op zo'n manier. Dat zijn geen vrouwenaffaires. En hoe had jij het dan willen oplossen? Gewoon, gelijk dat ik gedaan heb. Naar een advocaat gaan. Gelijk elke normale mens. Normaal, normaal. Ik zou het niet verbrot hebben. Jij zou alleen maar in paniek geslagen zijn. Juist hetzelfde gelijk toen dat in een brief op de mat lag. Ja, en toen ben ik naar een advocaat gegaan. Alleen maar omdat Luc er zijn verstand heeft bijgehouden. En wat heb jij er allemaal bijgehouden, hè? Of bijgetrokken? Waarom denk je dat Verkamme in het gasthuis ligt? Hé, waarom denk je dat? Zijn niet zo agressief. Denk liever twee keren na. Och, moe. Ze wilden nu alleen toch maar helpen. Ja, en daar is ze dan fameus in gelukt. Zeg, weet jij dat nog? Die keer in de Rups. Was toch plezant? Ik weet het nog. Ik ook. Hoeveel Turkis hebben we toen niet gedaan? Als ik thuis kwam, al mijn geld was op. En van mij ook. Leuk. Ja, sorry. Ik ben toch alleen maar zenuwachtig ook. Hé. Hey. Zeg, hoe moet het nu verder? Zit plots met een dochter van mijn grote jeugdliefde. Niet ongeluk. Wat niet doen? Vraag toch alleen maar hoe dat nu verder moet. Lach daar niet mee. Sorry. Peggy heeft nooit een vader gehad. Dat is logisch, die zat in Amerika. Zijn nu eens even serieus. Hey, vroeger moest je altijd lachen bij mijn grapjes. Ja, dat was vroeger. Dat is nu voorbij. Ah ja. En Peggy dan? Ik wil niet dat je ook maar iets van haar verwacht. Dan net zeggen dat ze zo blij was. Ja. Me verwacht niet te veel, dat is alles. Oké. Hey. En van u? Helemaal niks. Ik wil dat mijn leven blijft zoals dat was voordat jij terugkwam. Duidelijk? Dat is duidelijk. Vader. Maar voor de rest... Dat is meer dan duidelijk. Ik vind dat eigenlijk wel plezant, zo samen met je koken. Het gaat toch niet elke dag zo zijn, Felicia? Oh? Dat hebben we van in het begin zo afgesproken. Maar meneer Harry heeft mij beloofd dat dat nu anders zal zijn. Ah, meneer Harry heeft dat beloofd? Hij heeft gezegd dat dat nu zelfs heel dikwijls zal zijn. Allee? En waarom? Ah, dat weet ik niet. Ik weet ook niet waarom meneer Harry zoiets gezegd heeft. Misschien kunt u hem wel eens vragen waarom hij zoiets gezegd heeft. Ik denk dat dat niet meer hoeft, Felicia. Nee. Nee, eigenlijk niet. Oh, madame Mingriet. Ik ben zo blij voor u, hè. Ik had eigenlijk ook zo graag, maar dan heel lang geleden, hè, zo'n klein boeleke willen hebben. Maar ja, soms dan gaat dat niet, hè. Het spijt me, Felicia. Oh, maar dat is niks. Ik geniet ook wel van andere kinderen, van Tomasken en van juffrouw Wanneke. Oh, wat ik daar allemaal mee heb meegemaakt. Ik ga het toch eens op een andere keer moeten vertellen. En ik zou willen dat Harry naar huis komt, anders is dat hier helemaal plat gekookt. Amai, dat is pikant. Ik zal wel op me een donder krijgen van meneer Harry. Felicia, dit is mijn recept en ik maak het klaar zoals ik het wil. Ja, maar het is maar dat dat niet zo gezond is voor dat boeleke. Heb je mij nu het laatste half uur al proberen duidelijk te maken? Het heeft precies niks geholpen. Toro. Denk ervan. Tom, Robben, Torofilo. Ja, dat klinkt wel. Ja, het is nog maar een gedachte. Frotto, Robben, Tom.
Maar gelukkig dat de Steven niet meer meedoet. Ik zou niet weten wat voor een naam ik dat moest verzinnen. Perotto, Rostetto. Dat klinkt niet. Mm. Konijnenke, het is wel belangrijk, hè? Sorry. Ja, we moeten een goede naam vinden, want we hebben een heel goede sponsor gevonden. Ah, geen vervust? God, nee. Nee, zwijgen we daarvan. Nee, nee. Enfin, financieel stel ik niet zoveel voor. Pak niet meer zelfs. Maar publicitair gezien? Jawel. Is dat, hè? Ja. Ja, die van Klemmen. Ken je die niet? Die heeft een managementsbureau en die organiseert optredens, festivals. Heeft een paar zangeresjes. Maar het belangrijkste is, hè, je weet hoe dat hem jonge mensen moet bereiken. En dat is onze doelgroep. Is goed, hè? Mm-hmm. Misschien geraken we gratis binnen op festivals en zo. Backstage? Hallo? Dat interesseerde precies niet, hè? Jawel, jawel. Je ziet er moe uit, konijn. Dat komt omdat ik moe ben. Heb je niet hard gewerkt? Voor de weerexamens? Ja, dat zal het zijn zeker, hè? Pas op. Je moet dat doen, hè. Goed blokken, nog een paar dagen volhouden. En dan, als je in je hangmat ligt, dan kun je zeggen... Goed gewerkt, konijn. Ik wist al dat ik het kon. Zeg, wat hoe oud zijn jij? 95 of wat? Pas op, ik zeg ook niet dat je niet mag ontspannen, hè. Je moet dat zelfs. Maar niet te veel. En niet met iedereen. Mm. Oh god, is het meer daar aan te doen, hè? Ja. Kom. Ik zal zo blij zijn, Prutske. Ja, natuurlijk heb ik u gemist. Ik moest al uw patiënten erbij nemen. Nee. Het was alleen maar om te plagen. Ja? Ja? Mama's verjaardag. Ah ja, natuurlijk. Ja, tot morgenochtend. Maar rijd wel voorzichtig, want... Ah, ja. Ja, geld waarschijnlijk op. Mama's verjaardag. Dat is misschien een mooie gelegenheid om een familiefeest te geven. Ja. Ah, tante Jenny. Peggy. Kunnen wij misschien eens even klappen? Moet dat nu? Ik heb eigenlijk niet zoveel tijd. Ze moet nog blokken zien. Hè. Dat zou ook de eerste keer zijn. Dat is mijn goede invloed, hè? Ja, sorry tante. Rob, doe ik het tot morgen, hè? Wat heeft hij, zeg? Ik zou het ook niet weten. Bon, iets drinken? Pardon? Iets drinken, je zei nu toch een Peggy is weg, hè? Ja. Och, Robbedoeske. Ik kwam alleen voor Peggy, hè. Maar de volgende keer drink ik een pint voor u, oké? Goed, kappers. Goed gesprek, jongen. Moet ik uit de fles drinken of zo? Zeg, waar zit jij met uw gedachten? Of beter gezegd, bij welke vrouw zitten uw gedachten? Bij u. Dat zal het wel weer niet veel goed zijn. Oh ja, integendeel. Maar ik ga niet zeggen wat ik dacht. Hoe gaan we nu ook al geheimzinnig doen? Ja, waarom niet? Wat heb jij toch de laatste tijd? Nee, echt, ik kan u niet volgen als je zo raar doet. Ik heb je weer liever zoals je vroeger waart. Welk vroeger bedoelt je? Oeh, zit je daar nu nog mee bezig? Ik ben eens aan het bekijken wat ik nog kan gebruiken voor Tom en Robbe. Doe het kankers aan, hè. Je werkt veel te hard. Harry, ik ben geen invalide. Ik wil ook niet zo behandeld worden. Ja, maar dat is alleen maar goed bedoeld. Ja, natuurlijk. Maar hou Felicien er wel buiten. Felicien, die verzorgt u toch heel goed? Te goed, maar zelfs niet meer koken zoals ik wil. Ja, maar als ze nu... Oké, allemaal heel goed bedoeld, Harry, maar ik weet ook wel wat dat goed is voor mij en wat niet. Ja, maar Felicien... Geen gemaar, ik wil werken. En ga jij ook nog maar een beetje terugwerken? Oké. Zwangere vrouwen kan ik niks weigeren. Oeh, pas op, daar hou ik u aan. Oh, en Harry? Je bent wel schattig met zo'n kort kopje. Ja.
Ja, nu ben ik een echte studiemeester. Ja. Zeg, is nog geen tijd om wat te gaan rusten? God, zeg. Ik ben moe al. Mama. Dag, Snoteke. Waar is Luc? Ik zou het niet weten. Je hebt het hem toch verteld? Ik heb het alleszins geprobeerd. Ja. En hij vond het fantastisch. Oeh, fantastisch. Hij was verschrikkelijk blij dat hem vader geworden was. Wat? Hey, krijg ik ook een beetje? Oh, ja, natuurlijk. Sorry. Schat. Zo, Walter, alstublieft, wat heb jij toch? Ik ben gewoon goed gezind. Ik ben tevreden dat Anne morgen terugkomt. Morgen? Ja. En dat hoor ik nu pas. Ja, maar ik heb haar nu pas aan de telefoon gehad, daarom. Ah. Naar mij kan ze natuurlijk niet bellen. Marianne, ze heeft ook naar u gevraagd. Dat is niet hetzelfde. Nee, toch maar, ja... Ze zal u altijd kiezen. Mij gaat ze nooit vertrouwen. Je kunt niks afdwingen, en zeker bij Annie. Nee. Ik wil hem echt helpen. Maar je moet haar gewoon de kans geven om haar eigen leven te leiden. Ze zal moeten afwachten wat zij wil, zeker? Zo is dat.